Mijn naam is Gerard Schuurman, ik sta hier namens Downtown.nl. Wij zijn even langs gegaan bij de heren van LipTech om de nieuwste boards te filmen en jou daar wat meer over te vertellen. Hier heb ik dan een heel bijzonder board, dat is de LipTech Mac Wavefinder. Super vet board, je moet eigenlijk een beetje zien als, als je tweede board die er het best uitkomt in de diepe sneeuw tussen de bomen. Echt een heel bijzonder ding. Hij heeft een C2 shape, dat wil dus zeggen dat hij rokken heeft tussen de bindingen. Dat maakt hem heel floaty in de poeder. Het neusje komt uit zichzelf wat omhoog als je op het achterste voetje duwt. Hij krijgt weer een rocker bij de bindingen, zodat hij wat meer grip kan houden op de piste. En wat meer spanning in het board heeft eigenlijk. Ook wat fijner als jij een keer wil springen ermee bijvoorbeeld. Als we het hebben over agressiviteit en grip, dan hebben we het eigenlijk al meteen natuurlijk ook over de taper en de radius. Een tapered nose, een gigalepel op dit ding, samen met dus die C2, super veel float. De neus wordt automatisch omhoog geduwd. Die 4.8 radius, zoals je al zult zien, hij heeft aardig wat radius en dat geeft hem die agressiviteit waar ik al iets over vertelde. Ja, het board komt er gewoon het beste uit in de diepe sneeuw, korte bochten, lekker doorknallen. Sintered base dus ook. Snelle, sterke base. Niet erg als jij een keer een steentje raakt, een takje raakt. De base die houdt dat wel. En mega snel dus. Behoud van het board. Hij heeft tip- en tilprotectie. Wat ze dan doen, is ze laten de staalkant hier stoppen en hier stoppen. De kern stopt ook ongeveer op die hoogte. En wat het eigenlijk doet, is het zorgt ervoor dat het niet erg is als jij een keer ergens tegenaan tikt. Sommige boards willen het nog wel eens open splijten dan. Hierbij kan je er gewoon met de vijlen overheen gaan. Het zal misschien een lelijke plek worden, maar de kern van het board blijft gewoon hartstikke mooi intact. En zorg ervoor dat jij super lang lol kan hebben op dit board. Ben jij op zoek naar een board dat er het best uitkomt in de diepe sneeuw tussen de bomen? Kijk absoluut even naar dit ding. De LipTech Mac Wavefinder. Kijk even bij downtown.nl of kom langs in de winkel.